Ja man, aboilel bieset mi kong. Anders abo de taki mi no bo haling maar staka man pot alasan ja zo. Ready steady. Puntjes op de i. En dan natuurlijk ook ik van start. Van mijn lai pen ja zo tide zo. Bauma. Lebi wang. Zeker repoti even. Maar balalas maar mooi si jodi. Tija voor de woko. En 2060 voor de maart, 26 maart beter gezegd. En me hoop dat hij alasani ego bung anga you, anga mi aigo, wanse. Ise visabi va alibi va konde ya konde. Maar dat we meke moiti. De mata ke vie puzwen. Dan in principe muzugo. Ja to. Ara tuvasi. Ma a odi egwena ala se. Gaman. Kabiteng basia. Isabi alama we bali wa moi stiodi. Dapu na fode wo koyaso. Natuurlijk, Ujjaini kind, dat je aan bagili. Wanju is 1 uur geweest, dus. Dan Ujjaini eter. Ja toch? En dan, we zullen goed dat je bespreekt wat aantal zijn. Tide baka. Dan, uberei u voor dat een aantal zijn. Maar natuurlijk ook toe. De insteek voor jou, ik alikimang. We gebruiken dat die ook toe, want we kiezen een aantal telefoontjes ook toe. Ik heb ook gewend. En natuurlijk, we lukken aan de ook toe. Even je reageren, kan je een bericht toe, je kan zenden een sms toe. Dat je kan doen dat op 8788 547 8788 547. Dan natuurlijk we kiezen berichten en we behandelen dat u ook doen. Telefonisch je kan reageren doe je. Ja, de man zegt je wan taki. Dat je kan bel gewoon op 4858 71. Ko bijanga disi, natuurlijk minder prettig nieuws, maar ahala nieuws. En dat in Sampasa Paranam SD. En eerlijk gezegd, unabia duidelijke informatie. Voor ze vinden plaats na via je jesani. En helaas, wat kon eraan toe voor je bij programma zo voor bel bijvoorbeeld aan een scootvoorlichtingsdienst. Voor je nadere informatie aba. Sampasa a Paranam is de maar begrijp. Paranam bede aini rep en roer. Wampiki mati fumbio tagi is de na be fire on the mountain. A Paranam. En natuurlijk voor de eerste informatie zijn hoe je via dat is een Noah Kabung a Paranam. En hoe visari dat is een Noah Kabung a Paranam. Je begrijpt, omdat ibi you teresania zo de. En ook gewoon in het algemeen dat die jugu de. Iye sama last libi. Iye sama kisi manke. Plunder. Wagi bong. Bedrijf sani naki boko dan. Ano bung. Ano shuti. Ano IPC. En natuurlijk kan je doe more pijn. Te ik begrijp dat je. Na buskone biking. Jaini ook toe. Dat die meke isapte jij viso bung i be tu burak
Alai bij daar ondersteboven. Maar natuurlijk hoe nabi den officiële informatie ete voor zijn vindenplaats a Paranam. Maar jammer genoeg op de eerste plaats hoe begrijp wanneer Gubia kolas libi door waarschijnlijk wan kugu voor wan goni biga schot sutu ye maar uno sabi fansan wakaite je taki omenta sama de die kisi manke u begrijpen ook op man van bedrijf kisi manke skoutu bi abi fu go I begrijp skoutu bi abi fu go aini apisitoli yazo en natuurlijk brandweer ook toe de veiligheidsdiensten bij Abifu sluit aan voor zo'n dat zaak normaliseer na ze dingen Paranam en aan jugu ai bigya wan pesi koluko even zang studio goedemiddag. Hallo? Oké, nee. Dat is goed. Als er een sama na bi kobo. Dus dan koluko even zijn wo ko hè. Studio hallo. No, dat is wat meer pima zijn wat daarna leuk. Studio, hallo. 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 Ja, je hear me? Ben je er? Ai, anga sama we taki. I de live ye. Anga Tyson. Ai, vai go Tyson. Alasani No, boom. alhamdulillah, mam no wat tip. Mi wagi wat tip. Maar dan naar buiten uitzenden van een tip toch? Want i de live no. Ai like kom moet ik dat. No kom ki wat tip. Ai, give me een tip even. Mi wou jij no. Ik kan taki hallo. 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 Hey, je ziet taki mino kabasa wo kon gaan zeggen. Ai, hallo. Tyson. Me ye. Fa. Maar dat ben je normaal ook badem. Na Western Union. Nou, maar ik denk dat ben normaal, man. Of niet? Oké, nou maar wat je kan tori, want is de mi be lukuang programma of Abdul. Oké. Abu, wat je kan tori, want poto wa matapen direct. Abu, thank you Tyson. Yes. Ai, Tyson na strati man, ente Tyson tak je een tip gedang. Ja, before aliki even sneller tip. En natuurlijk nou een werkbare tip die om zoeken uit. Maar later we konta terug tapatoli. Maar konta katoli voor Paranam. Dan ik heb ook taki kaba asan no waka mooi, asan no waka bu. Uno sabi san pasa fa san waka. Maar mi denki taki son you a bon fu
te san pasa uns donda o luku sanya o servi, isabi. Fu luku taki o memeke moiti fu wie é que busconde pikin o nem no me cai a fana fiti fasi. Isabi. Dus mi denk kita kan ngasam pas ya niet zo lang terug hoe ze bij olifu a lo boto ete dat ya a brokopondo en dan busconde piki bela slibi en is de baka a paranam. Maar dat is meer persoonlijk als je doen pijn en dan en dat ik gaza maar mag last libi. Maar de je baka taki nou een young boy dan asanya fu veli. Orat normaal dan ja bi wan heel libi voor you ete een toekomst. I begrijp. Studio hallo. No, ana pokus anyude. Later dan, bel later, abu. Dus dan. Umu luku sefi. Pekane bepaalde fouten we meke. Umu luku sefi. Fawe chayu sefi. Anya samenleven ja zo. Me begrijp ala atibong te wansam passa. Maar dan nog, man belheersu sevi. Dan nog, man luku data emotie. Isabi. No passa pesi. Ik heb hem de ami fi. I begrijp. Dat zo'n jonku buskonde bia. Mulas libi. Awan fana fiti fasi. I begrijp. Maar denk je dat je wabi boemfu sanyete di umu kwa usevi. I begrijp fu solugu taki uchai wan buneng en yakone ya dat me taki buneng na buneng gi sama agi usevi. Ada cheke te netjes te king ana sama ye duengi ana fu di sama mu konya yo su taki te sama ukwa yo su da yem sanyangai. An net fi na gi usevi. Bigai no kan dai ni yo sudai i chobote dai morsu bigare mataki morsu erg mo chobo. Je begrijpt me. Dus na giu servi op de eerste plaats. En na fasi van je presenteer je van je libi nyo meke sama teli you aan een bepaalde fasi. Daarna sokali de mai taki fosi sama you servi. Dus maar mi denk dat ik fatoli jape uno mango inhoudelijk nee tapu eerlijk gezegd hoe nabi de officiële informatie uno sabi fasani waka fasani go maar u betreuring u fi chali wati boko dat u bus kone piking fu sau ye te ke sau ye begrijp u amboy las libi ici uno sabi fasan waka precies maar u podi chali na piside ici. Maar mi denk dat je sam kataki in het algemeen en specifiek ja sam pasa SD. Maar dat die wie ik heb buskone begin. Umupu bei fu chayu sevi en wan letivasi. Umupu bei fu denki piki somo chayu do fu duansani. Probeer de mataki vi teke ten alibo i musu meke a juiste keuze. Isabi. Maar we holen de meke u kisi den officiële informatie. Dat kan de. U kan go piki zo mo dieper op in. Fu luku va sania so waka. Tide. Dan de banken is de man beta pour de do. De man opere do baka ja publiek tenminste. De man ik hoe heet die jongens? Waar kijk de bank? Fina Bank oppo, Zurich Chains oppo. Waar kijk de tamape? De man fu Hakrim Bank.
No, de man upo. Denk je, a bond is aan je. De man van bond vindt aki, de man protesteer, godo, of tenminste de man jij niet beraad. Isabi. De SB dat hij tapu doet. Natuurlijk niet begrijp de man die aantaki. De money voor de bedrijven die moet stort, die ook komen. De man die dispensatie. Dus in avond verder dat die money nou stort. Bika, wat mevrouw bij balkon die aantaki. Banktapu, anabi pinpas. Dan want tama in pinpas bij lassie. En dan maar jullie zoeken pinpas. Ik begrijp maar. De man dat die probleem nog jangen dati. De man zo goed dat die een verwerking voor de salarissen. Dat die of in een normaal plaats. En de man zo goed dat die technische dienst voor verwerk alasani gomo fawe. Dus die de banken open ook die bedrijven die bij tonen solidariteit naar de boys in de financiële sector. We denken de man voor VSB, ASFA, de man bij ondersteunende aannemers. Dat de man taki probleem nog de we opot de baka, want is de man go taki aan nationale assemblée. De man go taki aan de man go taki aan a voorzitter van DNA, aan ondervoorzitter. De man giden, denk ik, giden visie aan. Ik begrijp. En de man piki de man taki, de kas don taki. En een gesprek, een vervolggesprek, of in het tamaplaats. De man belooft de man, sang opasa verder, even aweto o teke terug, of ons snel wijzigen of voeren door. Maar die is een probleem van Sane. Mek jou taki, jou doya te wet taki gi ung, en om een deskundige taki ook toe. Dat je weet dat boem. Omdat ik een Libi samate idee van plan voor doen boem sani, dat je moet niet doen boem. En vooral te je wo kwang au mesa maar de meke de mataki wan sani pe o mesa om teke besluit ai teke ting. Omdat dan ataki wan stel allemaal tevreden, maar je moet vinden wan pasha mindi pe allemaal kataki taki eye. Ude utampa uzefi bakataki wo waka pasia. I begrijp. Maar we zien dat ade na feti teke wan wet. En alle de actoren eigenlijk die moet voer a wet ja zo uit. Dat de man de eens aan a wet. En na zeven tolimita ik kaba van rij en voertuigen belasten. De man teke wan wet bij de man teke na de scouto moet doen controle. Maar de scouto had de eens. Omdat sani no se ka boom aan je wet en de man feti teke wet zonder fusi don takya sani boom zonder fu wegi sani go kom boom. Dat is het probleem ja. Dan mag je zoveel 100.000 wetten aannemen, maar de man die moet voeren uit nee, not tell de man, not takya aan de man. Dat je no maar voeren wet uit. Dan ga je een wet daar hebben, maar na alle man otea na en voetu, dat we luka wet, eke mooi, eke jij niet kasi, eke na kerpalanya de, dat we wakai passa, dat we luka eke de pobiki. Ik begrijp. Maar tegen de man die jij in je uitvoering, de man go mee, de man soi ook tot dat je in je praktijk, na so asanye woko. Dat je tegen dat hij mee, maar nou je kondig wat wet af, die jij niet werking, maar de man no sabi van de moet doen. Maar dat je no tell de man, in no holy rekening aan de sani, die speelde zich even voor in je praktijk. Daarom heb ik hem dat je, een politieke man, en een deskundig, sama yo bibi tere ma itaki abawa onderwerp, die a deskundig sabi. Ik begrijp. En dat is een probleem no. Dus de man eens, de man gwa regeren, de man gwa president, ama vent taki, hij konde geen wet af. Nee wet, nee teke een wet. Ja, basi va konde. En de man tapu de do. En mi breiti taki tenminste, adena voorzitter en ondervoorzitter, no teke sem houden van president. Maar de potua oppositie 1,
En de bereid voor janga de mas don aan tafel. Voor de mas de technische problemen die de eindja wet. En je hoopt dat je dat God mee akkoord. Voor vinden we middenweg eindja sanya. Tenminste dat hij nou een boen geluid. Want de man die aankaart dat je even als er no waka eke famu waka, dan de no abi probleem voor gwarechter en a pisitolia. Isabi, dus maar eside de man be abia gesprek en de tagi en tama vervolggesprek ego do per man o chaiding technische sani qua versie voor de man solugugi verbetering volgens de bankieren aini a wet. Intussen me begrijp dat je de kantoren voor de SB op baka normaal. Dus want de man bij beraad de CV ook toe. En het me kies dat hij binnen. Dat hij de man oppo. Je begrijpt. Dus dat hij awang boenzani. Maar ik heb van taigi dan. En hoe makkelijk. En hoeveel jammer dat. A regeren a coalitie de man de hard horen. De man edo ke tanga yesi pikinenge. Die bali en je. En natuurlijk uiteindelijk kan je wani. Maar dat even kaba. A chakasibi a futeke dat wipi zo a pikinenge. Cha wipi ne gogo. Maar dat je no wani je toch. Je hebt tanga yesi. En dan precies zo'n regering a coalitie en gedraging. De man wani taki mamu kwaini. Onnodig opstand. Want ja, deskundige je leg je aan uit. Je maakt die open oor voor aligi. Voor jeza de maitaki. En wat verschrikkelijk is. Trouwens is de mi tjanko gi kaba. De collega's de Ware Tijd, Star News, de Dagblad. De man tjanko de ook toe. De man post aan bivi. De man leggen hand tapa bivi voor dingen. Maar je bel. Anga dingen, anga Winston Ramoutar, sing a voorzitter voor VES. Dan amame giu a news dat ik en a news dat you chen kongi SD kabataki. A governor no de eens anga manier van hoe het kon doen. En dan moet je begrijpen dat dit is onbehoorlijk bestuur. Niks anders, want een belangrijke act. Van de man tagasani. Een belangrijke pissie eindja hier keten voor de man die moet kwanga wet. Ja, centrale bank. Nee, de man nog de eens. Dan mag je zoveel zeggen. Maar dan is zo lucht toch. En even bibi die kwado. Dan maar schrijf aan president aan tapu 23 maart. En dat was maandag, als ik het goed heb. Uno sabi, a maandag de. Efu, abi be do kaba, dia presidente pote handtekening. Maar mijn governor taki, als er een brandbrief, die a governor zende, ik begrijp. En dat a brief de, ano die, poti wat afata, puna rechtstreeks in die presana. Maar dan nog, ondanks een centrale bank governor gida die aan, de man tegen a wet, de man kondig a wet af. Maar dan zo je ziet aquí, dan kan je me niet zeggen dat zo'n wet goed is. In normaal leg me uit dat je zo'n wet boem. Bika among die onder andere moet je voor naar controle uit tapu. Awete taigi taki. Jongens, deze zaken zijn niet goed. Je vooral een positie van centrale bank die je hol uit. Is niet goed. Maar dan kan je me niet komen zeggen. Ik heb van mij takem taigi is de duidelijk hard. Glashelder migien. Is al wat pisting. En een reclame met meke. Maar dan wat pisting. Aten die digital be go pas dat de lesuur be kring to. Dus
Dat wat ik ibe jere man kring. En is de migie kring. Glashelder migie is de. Taki de mai sette you zogenaamd teke mofina wang. Anga taki den banken na elite anga weet ik veel. A economia zo. Na onder andere ook toe. Anga jebi voor de banken economie voor je holy tot staan. En dat na 80 jaren dat die ja geval toch. Dus dan kan je niet op een of andere dag dat de man wani ko pompu you, ko fusu you voor stang anga fusu wata. Taki de bank no boom, de bank na elite anga la so to nonsense. Is dat niet tegi? Teja bi wan piki woko ya wan zekerheid. Atenja dala hey, ime paya ini Amerikan dala ne ya bi wan woko ye gwa bank. De ma e paya money gi. Je teken wan lenen, je los af mooi netjes en je wan vast bedrag in SRD. Dan vat die de kan komen toch dat je de bank de no boom. Als je me denkt toch. Maar de mij pompen je aan vroeg toe wat daar gewoon. Zo die a belangrijk die de man voor 25 mei. Je begrijpt. Maar hoe mensen no de boom aan je wet. En kan dat idee. Isa bibi die je nou dat je governor zevi. Die moet je bi. Holy toezicht, die moet je bij structuur sturen zijn. Ja, maar dat je mino de eens dat gewoon ronduit duidelijk aan governor. Mr. Rumor taki, ano de eens aan de man wet. Natuurlijk al je gevallen, maar taki boemboe elementen jij in jouw wet. Allemaal wani a control. Ik denk dat je a bank no wani taki na pe de man me go wissel van valuta ikwa in ise. De man wanyai. Maar je no moet doen als aan dan amo erg dan piade. Ini wasan te je doen wasan ni te verschillende actoren jij. Allemaal machine straat no kan taki imo lobby wama mo vende en strati. Vader mi no neema sani tot mi helemaal door. Maar de boodschap voor NII per de mij post de bericht. De mij post wasan voor de lal. Mino sasa fujo de la. Eigenlijk met mino kem ya meli mo fu na san dete. Want ik heb het niet doorgenomen. Want dan taki wan laulau san en aki taki we taki ya mino wan ko bru ya you. Mino wan taki wan fanya san. Maar belangrijk ay go erom taki. De man be kwanga wan chote lal sani. Maar de man se fi kosi taki oho we fanya. Awe ju teke ale cheke iteke wan goni dai dayen kwa isevi. Adaki de man be don a chote lal san. Maar de man skief wan san des ami begrijp vanuit dat kop. Denk je de man op wat hietje te lal gedoe. En ja sama. Laat mij het goed lezen voor si. Me go erop in. Want later mo bel me Mati Ravenberg ook toe. Zap dat je man den aan man die volg de tolly. En dan mij probeer voor verdieping aan die bepaalde zaken. En natuurlijk vanavond Joyama uitgebreid. Me denk ja maar de op bezoek. Atori lekja papa Kojang. Maar gewoon Aini Manuel Shell we bellen maar even dadelijk. Kouta kanga. Maar wat maar dit apa strati doet toch? Je brengt Ravina strati man en amakabo kwa sangi de strati. Maar kere maar verstaan sani ook toe mo boom. Dus me bel Ravi zo meteen. Maar mi tegen kabat takja toli voor rumor. Da man se even duidelijk aan en is de dan Ramau daar sing, ama be lekja tolu ju kaba. Want mi bela man, faisha man, amang bijna do nakja man. Faisha man, ik gwai ni sa so mi bela man, bereng. Ama tegim taki no bagili, mi go, luku ya no governor opado gim faisi mi gwai ni ya. Mi tegim taki baru mer gimi, bara ma wa odi gim. En ama tegim taki mi beli bakadem kaba. Mi bela man, ama tegim mi. Taki, rumor no de eens. En rumor ook toe. De man misleiden van zo heb je me niet. De man misleiden. Want de man na attack concept wijzigen die de man be abi. Die de man zijn ook die de bangi. Nee, dat zijn die rumor ook toe. Ja, man, je feedback netjes. En dat is wat ik hoor. En dan tak de man mag wijzig zijn. En dan tak de man mag chai ordenen komen. Alla de actoren de eens taki orde muko. Maar hoe doe je het? De man figi voor de kosi? Nou toch? De man een belangrijke pilaren aan je economie. En wanneer je als regering je durft, al lef, voor eigenlijk je eigen
bijna dat we maar bij dat ik loja microfoon toe. Want dat zijn we klaar toch? En voor je hebt dat je je eigen instituut, die moet zo lukken orde. Die moet lukken, holy toezicht. Nee, je hola maar uit. Laat die microfoon vallen. Nou, kabaso zo toch. Dat wat ik in abi no aan dopu bedoeling. Daarom ik de man die een kleine man, make de man ko frust to you denki, want de man is poit ja, let je ke van virus de. De man is poit ja letterlijk in no verstaan. Is de samen redactie zo wel luku go na de verschillende bedrijven en luku dat oké, de man past des aan niet aan. Maar wat hebben die mannen gedaan? Inderdaad, de man pot die des aan in SRD, maar die mannen hebben een andere koers gehanteerd. En de man taki small go da controle de small go bali de man taki de man on hantera koers. Small go bali de man taki SRD die de pot die na SRD. De man go taki de man sande. SRD is SRD en dat die nou man prijs. At the end smadeki, yay, you de bali taki ya kleine man. En you de man ki bakato. Terwijl voor de man solo gi eke van de deskundigheid taki papa exporteer, solo goed taki u verdien mo, solo goed taki inogo nya money so mareke I fustane e wokobu, solo goed taki I bouw a reserve voor boem zodat dat dekken kan boem. Dan hebben we een stabiele koers. Daarmee alik want es de mi probeer voor fustan Abdul, maar mit ai kabataki min eigenlijk minoan wasan dim no lukubu minoan die reactie. Maar mi zit aki belangrijke elementen ainya wet zeker die sma bi kritiek tapuding. De manai taki abade sande. Na sota lau sani. Ye ima samana I kwai dala I magoteke dala. Ye de sanya no problem. Ala sama ye kabataki de magoteke den dala. Maar usa bitu. Wisi $1,000 de ne wan goteke $1,000. Ina I kishe to. Banket taki taki je moet het beperkt opnemen to. Dat weten we ook toch. En trouwens de banken dat je sande ook doen. Wat moeten ze doen? A kosten die de mij teken, want hoe zou dat je tegen storten $1 of euro? De mij brengt die kosten in rekening. Wat gebeurt daarmee? Tegen nemen op bakken. Idem. De mij tjai kosten in rekening. Wat gebeurt daarmee? En dat is aan de technische sani. Ik begrijp. En zo heb je met tasan ook toe JP. De man je importeert bouwmaterialen saniaso. Ekong. Ons snel de man vinden den dalafu. De man bedrijf a continuïteit de oppeil. Zo heb je verschillende dingen. Maar laat mij Rafi bellen. Want Rafi na strati. Mamo bellen maar even snel. Ravi. Maar als even lang een nummer te. No allemaal jij in quarantaine. Look, I go over. Voilà. Hey, Rafi Faigo. I go mi brother for you. Ja, jij in quarantaine toch? No, jij niet. Nanga bro, na so boko de fu de picking. Me taigi. Maar ja, koni wabi feli di no weer. Me taigi, yeah. Maar laat zijn je go bunto. Laat go. Naar omstandigheden de man jo taki. Ja, na omstandigheden bala. Die nice de net is wan sanya para na manda. Ah, ja, voel feli. Dus we wachten resultaat af. Ja, de officiële informatie, hè. Ja, maar nou een mooie situatie. Maar als je belly ja stratiman, aba wet want men stratiman de mai boya wakagwa inyo men block miti wan man want to man de man save taki ma bagili sana wet save bia wai fusta wet bika men ma denki taki sa koers be sakaya na de man be ma merke gelijk op. Oké.
Abundi akshasani, ome maxime vraag de toe. Alfa fasandi de tapas strati di de maitaki. Atake ya